given me another day of life. Every morning when I wake up, I feel very, very good, knowing that the Lord has given me another day of life. Maybe the sun is up, maybe the sky is dark, but the Lord is with me. Yes, I need no more, I am definitely sure, except the blessings of the Lord. Maybe the sun is up, maybe the sky is dark, but the Lord is with me. Yes, I need no more, I am definitely sure, except the blessings of the Lord. Goedemorgen, zusters, broeders, kijkers en luisteraars. Het is weer woensdag. En ik mag je op deze dag, 30 augustus 2022, namens de EBG Aruba de ochtendbemoediging brengen. Mijn naam is Diana Goedhoop en ik wens u een gezegende dag toe. Heere God, ook vandaag wil ik genieten van de nieuwe schoonheid van uw wonderbare schepping om mij heen. Het verlangen in mij wordt daardoor alleen maar groter om uw heerlijkheid te mogen zien en te mogen wandelen in uw glorie. Machtig bent u, Heer. Vader, ik dank u voor de rust van de afgelopen nacht en het mogen aanschouwen van deze nieuwe dag. Vrolijk zingend wil ik mijn dank aan u betuigen voor uw liefde, bescherming en trouw. Bij u ben ik veilig. Door uw sterkte wordt mijn zwakte overschaduwd en kan ik met u vandaag in de overwinning staan. Geprezen worde uw naam. Heere Jezus, wat een genade is het dat u elke dag met mij bent, tot aan de voleinding der wereld. U laat me nooit in de steek. Dat geeft mijn hart rust. Dat geeft kracht, vrede en vreugde. Mijn ode is aan u voor het offer dat u voor mij gebracht hebt. Ik neem een plaats in aan uw voeten. Daar ben ik geborgen tegen elk gevaar. Hosanna in de hoge. Majesteit, ik hef mijn ogen naar u op en strek mijn handen naar u uit. Uw naam maak ik groot. Alle glorie, hulde en eer is aan u gewijd. In alle vertrouwen leg ik het verloop van deze dag in uw handen. Mag uw licht over mij schijnen. Amen. Every morning when I wake up, I feel very, very good, knowing that the Lord has given me another day of.